Je kan ook achter de waterval komen. Gaan we eens heen wandelen. Ik ben al wat hoger. Oh, daar ging ik bijna. Kijk, nou ben ik dus halverwege, sta ik erachter. Kijk er daar beneden. Mensen hebben een pijp in het water gehangen. Hij is een beetje kapot, maar hij doet het nog wel. Kijk, en hier kan je je drinkwater krijgen. Dit is dus onder de waterval. Je ziet dat het langzaam uitgehold wordt. Elke keer breekt er een stuk af. Ja, there we have Pieter. Hello. Pieter is doorgelopen achter de waterval vandaan en die heeft de andere uitgang genomen.
Wat hij nou weer? Kijk, een monnik op bezoek. Peter, take care for snakes. Oh, hij heeft weer een mooie steen gevonden. We hoeven niet eens te hakken. Beautiful stone. Oké. Ja. Oh, full with mica. There is Peter, full with shiny things. And another slider. Pieter heeft zijn glijbaan gevonden. En daar gaat hij weer. Ik ben er straks ook een keer zo naar boven gegaan. Ik was bijna boven en ik gleed naar beneden. En mijn knieën zijn dus helemaal gebutst. Dat is niks voor een volwassene. En daar gaat hij weer. Ja, de monniken die hier op bezoek zijn. Welke dag is de dag hier uit? Dat is de chauffeur van de monniken. Verder, het is heel erg droog. Maar gelukkig, het water valt nog. Het is heel erg leuk hier. Pieter is vissen probeert vissen te vangen. Deze lukken niet erg. Maar hij is even naar het potje. We hebben 4 kikkervisjes, een paar hele kleine visjes en hij heeft zelfs 3 kreeftjes gevangen of 3 garnaaltjes. Het is heel erg fraai gesteente hier zo. Je ziet hier dat het
echt in lagen is afgezet destijds. Ook hier, dat zijn allemaal lagen boven elkaar. Hier is het heel duidelijk te zien met het afbrokkelen van onderaf. Ik zie daar in het midden een kubusvormige steen. En als je dit bekijkt, dan lijkt het wel of dat dit hetzelfde gesteente is, maar dan een kwartslag gedraaid. Hier is dat heel erg duidelijk te zien. Hier zie je dat de lagen gewoon verticaal liggen. En als je hier kijkt, dan verwacht je gewoon dat je hier de klinkers uit kan hakken. En dat gaan we eens proberen. We hebben het tenslotte niet voor niks. Onze keienhamer bij ons. Dat valt heel erg tegen. Deze, dat ziet eruit als een mooie baksteen. Het is keihard. Dus dat valt tegen. Deze. Nee, er zit wel beweging in, maar hij zit muurvast. Hier zie je een stukje Thaise nijverheid. Hij deed het niet meer. Daar heb ik die rode steen neergelegd en nu doet hij het weer.